met of zonder de instemming van GroenLinks. Inmiddels zijn in Afghanistan Amerikaanse grondtroepen ingezet voor gerichte acties tegen het netwerk van Bin Laden. De meest gezochte terrorist ter wereld. Hij tart nog met enige regelmaat zijn vijanden, bijvoorbeeld via videoboodschappen, ook deze week nog. ولا من يعيش في أمريكا بالأمن قبل أن نعيشه واقعا في فلسطين وقبل أن تخرج جميع الجيوش الكافرة من أرض محمد صلى الله عليه وسلم والله أكبر والعزة للإسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Vrede zij met u allen. Bin Laden, hij gaf in het verleden spaarzaam interviews, bijvoorbeeld eind 1998. Toen deed hij een opmerkelijke uitspraak over de islamitische atoombom die in het bezit is van Pakistan. Letterlijk zei hij toen: wij feliciteerden het Palestijnse volk toen het zijn nucleaire wapen had vervaardigd. En we beschouwen het als een recht van alle moslims om zo'n wapen te verwerven. Pakistan is het enige islamitische land in de wereld dat over de atoombom beschikt. Tot een paar weken geleden hoorde dat land nog bij de sponsors van het internationale terrorisme. Prima banden met de Taliban, trainingskampen voor Al-Qaeda zelfs. En inmiddels is Pakistan dus deel van de coalitie die datzelfde terrorisme moet bestrijden. Hoe kwam dat land aan dat atoomwapen wel? Dat gebeurde via een wakkere spion die in Nederland al zijn kennis vergaarde. Zonder dat iemand hem ook maar een strobreed in de weg legde. Zijn naam: Abdul Qadir Khan. De man die als spion begon, blijkt inmiddels een glanscarrière te hebben gemaakt. De reportage is van Vladimir Bartels. Islamabad. De internationale politieke spanningen zijn op straat voelbaar. De eerste atoommacht van de islamitische wereld heeft Amerikaanse troepen op haar grondgebied. De vader van het nucleaire programma van Pakistan heet Abdul Qadir Khan. Hier woont hij, een villa-wijk aan de rand van Islamabad. Soldaten bewaken zijn huis. In de straat is het verboden om te stoppen, laat staan, te filmen. We gaan terug naar eind jaren 60. Aan de Technische Universiteit in Delft studeert de jonge Abdul Qadir Khan materiaalkunde. Een gewone Pakistaanse student, niet briljant, ook niet dom. Al snel na zijn afstuderen gaat Khan werken bij het Fysisch Dynamisch Onderzoek in Amsterdam, een dochterbedrijf van Stork. FDO is op dat moment bezig met een belangrijke uitvinding, de ultracentrifuge om uranium te verrijken. Bij FDO werkt Khan samen met Frits Veerman, wetenschappelijk fotograaf. We kwamen daar te zitten op dezelfde afdeling, tegenover Abdul, twee bureaus tegenover elkaar. En daar hebben we een paar jaar tegenover elkaar gezeten. U zegt nog steeds Abdul? Ja, Abdul. Dus vriendelijke gevoelens? Nou, ja, ik was een vriendelijke man, een goede collega en we konden het goed met elkaar vinden. Terwijl Khan en Veerman samen aan de ultracentrifuge werken, is Pakistan in ernstig conflict met India. De moeilijkheden van zijn moederland gaan Abdul Khan aan het hart. Vanuit Nederland biedt hij zijn nucleaire kennis aan. He had seen the disastrous war between India and Pakistan, which led to the breakaway of East Pakistan to become Bangladesh. He had seen the Indian nuclear explosion 3 years later in 1974. And being the nationalist that he was, he wrote a letter to the Pakistani Prime Minister indicating that he would like to be involved in developing Pakistan's nuclear capabilities. Intussen werkt Khan samen met Veerman in de ultracentrifugiefabriek Urenco in Almelo. Een uniek project met een hoge strategische waarde. De ultracentrifugieprocedé, dat is een procedé om verrijkt uranium te gaan produceren en dusdanige verrijking te gaan produceren wat gebruikt kan worden voor de productie van atoombommen, explosief voor atoombommen. Die verrijking is groter als een verrijking die gebruikt moet worden voor de kerncentrales. Maar dat kan met een ultracentrifuge kan dat gehaald worden, is dat geen enkel probleem. Abdul Qadir Khan kan alle informatie verzamelen die er nodig is om zelf in Pakistan een ultracentrifuge te bouwen. Hij neemt tekeningen mee naar huis, laat Veerman onderdelen fotograferen en geen haan die er naar kraait. Ik had een vrij goed contact met Abdul. Ik kwam ook bij hem thuis en daar lagen tekeningen, geheime tekeningen die daar niet thuis lagen. Op dat moment ben ik wat scherper gaan opletten.
En toen kwam ik tot de conclusie dat hij aan het spioneren was voor zijn vaderland. Veerman slaat alarm bij de veiligheidsdiensten over zijn nieuwsgierige vriend. Maar niemand reageert. De BVD zegt tegen Veerman dat hij zijn mond moet houden. Als de dienst uiteindelijk toch een onderzoek instelt, is Kaans huis in Zwanenburg leeg. Hij is definitief op vakantie naar Pakistan. De president heeft hem gevraagd een nucleair programma te starten dat moet leiden tot de eerste islamitische atoombom. Khan has been instrumental in the Pakistani nuclear program because of the skills that he picked up whilst at university in Holland and then working in Holland subsequent to that. He worked for several years, over a decade, before returning to Pakistan in 1976 and launching Pakistan's nuclear weapons program. Prime Minister Bhutto invited him and almost immediately offered him the job of developing Pakistan's nuclear weapons program. And not only that, he gave him a separate facility very close to the capital Islamabad to develop this capability. And subsequently, this laboratory has been named after Dr. Khan. My studying at Delft was the finest time. And I can say whatever I learned or whatever I know, I owe a great deal to Delft. It was the finest university at the time when I was studying. Eigenlijk kun je het niet eens spionage noemen. Zo gemakkelijk is het Kaan gemaakt in Nederland. En ook na zijn terugkeer in Pakistan wordt Kaan geen strobreed meer in de weg gelegd om onderdelen voor zijn ultracentrifuge te kopen in Nederland. Nederland die ging gewoon zijn eigen gang. Die zagen ook dollars ergens liggen. En heel veel dollars in Pakistan. Dat rolde maar naar de kant van Nederland op. In fact, Khan has gone on record to say that a lot of Western suppliers of nuclear equipment were more than willing. Where in fact he claims that they were begging Pakistan to buy all this equipment. And they were money hungry. And therefore they were very anxious to sell. Vanuit Pakistan vraagt Kaan nog meer informatie aan Frits Veerman. In brieven vraagt hij om extra schetsen. Veerman antwoordt niet, maar toch bouwt Kaan binnen 6 jaar zijn eerste atoombom. En we hoeven ons nergens zorgen over te maken, deelt Kaan ons dan mee. Neither I nor any other officer or my government would indulge in any nuclear proliferation or spread of nuclear weapons or the use of nuclear weapons. We will never indulge in this horrible act. Geruststellende woorden van Kaan. Maar deze man, Rahul Bedi, specialist op het gebied van de Pakistanse defensie, schat de situatie na de 11e september geheel anders in. Currently the situation in Pakistan is quite dangerous, bordering on, I would say, alarming. For the very simple reason that there are fundamental forces within the military. And there is a very volatile situation in Afghanistan and there is a lot of sympathy for the Taliban within Afghanistan because a lot of the Taliban are from the same Quranic schools as the military and some of the people from the nuclear establishment have attended. Zijn land natuurlijk een enorme dienst bewezen als ik even op de stoel van hem ga zitten. Ja, bewondering, dat gebeurt in het leven natuurlijk. Dat gebeurt als er belangrijke dingen ontdekt worden. Andere landen kunnen dat gebruiken, dan wordt het geïnfiltreerd. En die mensen, als de kans daar aanwezig is, nemen die mensen die kennis mee naar huis. Maar het is Abdul wel heel erg makkelijk gemaakt. Ik denk niet dat Nederland op internationaal niveau dat kan verkopen. En wat is er van die Pakistanse student in Delft geworden? In maart dit jaar is Kaan gepromoveerd tot speciaal adviseur van president Musharraf op nucleair gebied. Een droomcarrière met dank aan Nederland. To my best friends, I would say, ik wens u alle beste en ik hoop dat met Nederland alles heel goed gaat. Met hartelijke groeten. Het verhaal van Abdul Qadir Khan met verontschuldigingen voor enige haperingen in de ondertiteling, maar ik ga ervan uit dat u het goed heeft kunnen volgen. Nog een laatste bericht afkomstig van het persbureau Reuters. Opnieuw is er een anthrax-miltvuurbesmetting gemeld in de Verenigde Staten.
Het slachtoffer is nu een medewerker van de New York Post, een grote populaire krant in New York. Na 3 televisiestations is dit dus de 4e mediaorganisatie waar Anthrax is opgedoken. Tot zover deze uitzending van Netwerk Zondag. Zijn wij er natuurlijk weer. Een goedenavond nog.